Hier komt mijn ding, hier komt mijn ding, hier komt mijn ding, hier komt mijn ding. Dit is een PA-ding, dit is een baie groot ding, dit is een dodelijke ding. Hier komt mijn ding. The fastest growing party of all time. Daar staan geschreven in Jesaja 6, draad 6. Jullie zal dit beleven, jullie zal blij wezen, jullie zal nieuwe leven krijgen. Zoals groene gras wat uit zijn spuit, zo zal die maak van die Heere hulke openbaar wordt aan zij die naast. En zal hij zijn vijanden straf. Ik zeg, hier komt mijn ding, hier komt mijn ding, hier komt mijn ding, hier komt mijn ding. Dit is een PA-ding, dit is een baie groot ding, dit is een goddelijke ding. Hier komt mijn ding, hier komt mijn ding, hier komt mijn ding, hier komt mijn ding, hier komt mijn ding. Dit is een PA-ding, dit is een baie groot ding, dit is een goddelijke ding. Hier komt mijn ding. Nou hoor gauw hier, Patriotic Alliance en Samuel 12 verstek. Sta nog net een rukkie en let op die groet ding wat die Heere voor jullie ogen gaan doen. 1 Petrus 2. Maar jullie is een uitverkoren geslacht, een koninklijke priesterdom, een heilige volk. Als hij een dom verkreeg, om te verkondigen die deugden van hom, wat jullie uit die duisternis geroepen tot zijn wonderbare licht. Patriots, patriots, patriots. Hier komt mijn ding, hier komt mijn ding, hier komt mijn ding, hier komt mijn ding. Dit is een PA-ding, dit is een baie groot ding, dit is een goddelijke ding. Hier komt mijn ding, hier komt mijn ding, hier komt mijn ding, hier komt mijn ding, hier komt mijn ding. Dit is een PA-ding, dit is een baie groot ding, dit is een goddelijke ding. Hier komt mijn ding. Sta nog net mijn kind en let op die groeit ding wat die Heer voor jullie hoog gaan doen. Salute, Gaten, salute, salute, ja. Salute, Mackenzie voor president. Salute, salute, ja. Salute, Henny, salute, salute. Deputy president, salute, salute, PI, salute leaders, salute leaders. Hier komt mijn ding, hier komt mijn ding, hier komt mijn ding. Dit is een PA-ding, dit is een baie groot ding, dit is een goddelijke ding. Hier komt mijn ding.